3 jaar cel geëist voor mensensmokkel vanuit Zeeuwse jachthavens. Verdachten kochten rubberboten en ander materiaal. En verder in deze Zeeland Nu. Romeinse resten verplaatst naar opslagruimte. En vrachtvervoer met ouderwetse zeilschepen. Goedenavond. 2 mannen stonden vandaag voor de rechter om zich te verantwoorden voor mensensmokkel vanuit voornamelijk Zeeuwse jachthavens. De verdachten kwamen in het vizier toen ze grote rubberboten, buitenboordmotoren en ook zwemvesten aanschaften. En bij de rechtbank in Middelburg staat verslaggeefster Eva de Schipper. Eva, als het aan het Openbaar Ministerie ligt, gaan deze mannen dus 3 jaar de cel in. Welke bewijzen denkt het Openbaar Ministerie te hebben? Nou, het OM kwam met verschillende bewijzen aan. Onder meer die ene keer in Goes bij die watersportzaak, waar zij onder meer 25 zwemvesten kochten en 2 rubberboten. En wat heel erg opviel is dat zij een paar dagen later weer belden naar die watersportzaak, die 2 mannen. En dat zij zeiden, ja, we hebben eigenlijk één van die boten is verkeerd, die is het verkeerde formaat. Maar toen de eigenaar van de zaak zei, joh, dan komen jullie hem toch terugbrengen. Toen kon dat niet, want toen zaten de mannen in Frankrijk. En nu blijkt inderdaad uit uitgelezen telefoongegevens van die mannen dat ze op dat moment ook daadwerkelijk in Calais waren. En dat is ook niet het enige. De mannen hadden ook meerdere keren gesprekken over buitenboordmotoren, mensensmokkel en gebruikten allerlei codewoorden. Ja, wat zeiden de verdachten daar zelf over vanmiddag? Wat opviel was dat er vooral Eén verdachte was vooral heel veel aan het woord, de 33-jarige man. Want die zei, ik ben eigenlijk gezwicht onder de druk van mijn familie, van mijn cultuur. Want zijn familieleden die wilden heel graag vanuit Frankrijk, vanuit Calais, naar Engeland die overtocht maken. En ja, ze vroegen eigenlijk hun familielid, die 33-jarige man, hen daarbij te helpen. En die 28-jarige verdachte, die wilde eigenlijk uit vriendschap, wilde hij zijn maat eigenlijk helpen. En de voorzitter van de rechtbank die vroeg ook van, ja, maar was er niet een ander motief? Ben je niet betaald of wat dan ook? En dat werd echt glashard ontkend. Maar deze mensensmokkelzaak, die staat niet op zich. Want we hebben de afgelopen tijd wel meer met zaken te maken gekregen voor de Zeeuwse kust. In dit geval werden de verdachten opgepakt omdat ze bezig zouden zijn met de voorbereidingen van mensensmokkel. Maar afgelopen tijd zijn ook verschillende mensen opgepakt die daadwerkelijk al op een boot vol vluchtelingen voor de Zeeuwse kust voeren. Zo werd op 5 juni een zeiljacht met 9 mannen uit Albanië aangetroffen bij Vrouwenpolder. Op 20 juni werden 21 Albanese aangetroffen op een zeiljacht bij Breskens. En op 3 september was het opnieuw raak. De marechaussee haalde toen 16 Albanese vluchtelingen van een zeiljacht bij Vlissingen. In alle gevallen wordt vermoed dat ze op weg waren naar Engeland. In totaal zijn bij deze mensensmokkelpogingen 8 verdachten aangehouden. Ja, Eva, verschillende zaken. Dus betekent dat ook dat we de komende tijd meer rechtszaken over mensensmokkel vanuit Zeeland kunnen verwachten? Ja, zeker. Dit is waarschijnlijk één van de vele. Want op dit moment lopen er nog verschillende onderzoeken. En dat betekent dat in 2022 er nog verschillende inhoudelijke behandelingen gaan plaatsvinden, waarbij ook weer mensensmokkelaars zich moeten gaan verantwoorden. Tot zover. Dankjewel, verslaggeefster Eva de Schipper. Over 2 weken doet de rechtbank in Middelburg uitspraak. Justitie gaat in hoger beroep tegen de vrijspraak van 3 vissers van de ARM7 uit Arnhemuiden. De 3 werden onlangs nog vrijgesproken voor poging tot doodslag en mishandeling van inspecteurs van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. Bij een nachtelijke controle van de inspecteurs kapseisde hun boot bijna toen de vissers hun netten ophaalden. Maar volgens de vissers wisten zij niet dat de boot van de inspecteurs daar lag. Om zoveel mogelijk boosterprikken te kunnen geven in korte tijd breidt de Zeeuwse GGD haar priklocaties uit van 2 naar 5. Je hebt nu Zierikzee en Goes en daar komen Middelburg, Vlissingen en Terneuzen weer bij. Zeeuwen kunnen over 1,5 week ook terecht bij pop-up priklocaties door heel Zeeland. Die dan staan vermeld op de website van de GGD Zeeland. Na de 80-plussers en het zorgpersoneel zijn binnenkort ook de 60-plussers aan de beurt. Een bijzondere verhuizing in Aardenburg. Deze Romeinse resten uit de tuin van het oude archeologisch museum krijgen een nieuw onderkomen. Het zijn stenen van een Romeins tempeltje, vermoedelijk uit de 3e eeuw. En zeer bijzonder, want in Nederland zijn er niet zo heel veel van zulke soort tempels teruggevonden. De tempelresten zijn minutieus in kaart gebracht en gaan nu voorlopig naar het depot van Erfgoed Zeeland in Middelburg voor verder onderzoek.
Nu liggen ze hier zo te verweren in de tuin. En mijn grote wens is zelf dat we het ook wel op een of andere manier terug kunnen laten komen in het nieuwe museum. En dat nieuwe museum Cultuurforum Aardenburg gaat op 1 januari open. Dressuur-Amazone Dinja van Lieren, afkomstig uit Capelle en hier op archiefbeeld, raakt een van haar toppaarden kwijt, Haute Couture. De merrie is door de Nederlandse eigenaren verkocht, meldt de Hippische Bond. Van Lieren reisde deze zomer met Haute Couture nog als reservecombinatie af naar Tokio voor de Olympische Spelen. En Dinja van Lieren blijft wel rijden op Hermes. Dat is het paard waarmee ze door een administratieve fout deelname aan die Olympische Spelen miste. Van wiskundeleraar tot wethouder. Zo'n 1,5 jaar geleden switchte wethouder Pieter Wisse van baan nadat het vorige college van burgemeester en wethouders van Veeren was gevallen. En daarmee kwam na 30 jaar een einde aan het leraarschap van Wisse. Hoewel hij nu terugkijkt op een leuk laatste 1,5 jaar, mist hij toch wel zijn leerlingen. Ik mis het wel een beetje. Ik zou het best leuk vinden om zo nu en dan nog wel weer eens wat lessen te geven. Ja. Maar het is lastig te combineren. Ja, het is wel een drukke baan, moet ik zeggen, dat wethouderschap. Ja. Maar goed, Rutte kan het ook, dus wellicht dat ik het misschien toch in een volgende periode nog weer eens wat op ga pakken. Pieter Wisse wordt door zijn partij, het Veerse CDA, 8 jaar geleden gevraagd of hij op de kandidatenlijst wil voor de gemeenteraad. Dit doen ze nadat Wisse als Biggekerkenaar meerdere malen een lans breekt voor het behoud van de dorpsschool. Uiteindelijk wordt hij fractievoorzitter. En nadat het vorige college begin 2020 valt, komt het CDA in beeld als nieuwe coalitiepartij en wordt Wisse wethouder. En dat terwijl de verhoudingen in de raad verre van goed zijn. Ja, ik moet zeggen dat we daar niet zo mee bezig geweest zijn. We hadden echt het idee van we willen op bepaalde punten vooruitgang boeken. We zijn echt plannen gaan maken waarvan we dachten van nou dat zijn goede plannen voor Veeren. En die gaan we voorstellen aan de gemeenteraad en hopen we natuurlijk dat zij daar ook net zo enthousiast over zijn als dat wij dat zijn. Een van die plannen was het parkeerbeleid, waarbij in een groot deel van de gemeente betaald parkeren werd ingevoerd. Dat plan kwamen hem en het college op veel kritiek te staan en het werd zelfs persoonlijk. Dat er een boze burger aan de deur stond. Aan uw eigen voordeur? Aan mijn eigen voordeur en niets vermoedend heb ik het toen open gedaan. En net zoals dat ik met iedereen en dan een gesprek stap, deed ik dat hier ook totdat ik erachter kwam dat die man wel heel erg boos was. Dat kwam wel heel dichtbij. Ja. En ik had daar zelf nog niet zo'n last van, maar ik merkte aan mijn vrouw dat ze dat toch wel vervelend vond. Ondanks dat blijft het wethouderschap leuk genoeg en hoopt Wisse zelfs volgend jaar op een nieuwe termijn. En het allerliefst wisselt hij dat dan af met het wiskundelokaal. Het is gewoon heel leuk. Je moet je ook voorstellen dat je rondom een bepaald probleem met kinderen daarover praat. En dan gaat het niet zozeer alleen om die wiskunde, maar vooral ook waar gebruik je dat voor en wat betekent het voor jou. Daar wordt u nog steeds enthousiast van? Ja, dat klopt. Ja. Vrachtvervoer met historische zeilschepen. Schipper Wiebe Radstaak uit Zierikzee heeft €46.000 subsidie gekregen van de provincie om te kijken of dat mogelijk is. Radstaak heeft zelf een tjalk uit 1901 die binnenkort een nieuwe elektromotor krijgt en waarmee hij tot nu toe alleen mensen vervoert. Zit er ook een soort van romantiek in om hier naar terug te willen? Nou, het is wel bittere ernst ergens ook hoor. Het is, toch laten zien dat er toch wel mogelijkheden zijn. En heel veel mensen vinden dit natuurlijk heel romantisch, zo'n oud schip. Maar ik vind het ook ergens ook wel apart dat we hebben deze schepen als enige in de hele wereld behouden eigenlijk voor de toekomst door middel van de chartervaart. Waarom hebben we nooit ook dat idee van waarvoor ze gebouwd zijn omarmd? Dus gewoon kleine vrachtpartijen. Dus als je aan boord komt, iedereen wil meehelpen met zeilen zetten, zeilen naar beneden doen enzovoort enzovoort. Maar waarom ook niet in- en uitladen? Want daar waren die schepen voor. En ik denk dat dat ook heel mooi kan helpen in de vorm van toerisme. Zo. Al die platbodems zijn ooit als zeilende vrachtschepen zonder motor zelfs gebouwd. Ja.
Hoe ging dat toen? Andere manier van denken over tijd. Dus het duurde gewoon veel langer. Als je wind tegenhaalt of er was geen wind, dan moest je gewoon wachten tot de tij weer met je meestaat, zeg maar, mee stond. Ja. Tijd is geld, weten we inmiddels. De maatschappij is ontzettend veranderd. Ja. En toch willen jullie terug naar vrachtvervoer met zeilschepen. Terug en vooruit. Als je nu naar de beurs bijvoorbeeld gaat voor nieuwe binnenvaartschepen, dan wil iedereen ook elektrisch. We zullen wel groener moeten, we zullen duurzamer moeten. En ik ga er niet vanuit dat ons schip dat er alleen maar op deze manier vracht vervoert. Maar je kan wel een mooie voorbeeldfunctie hebben met zulke schepen, juist omdat ze er nog zijn. Ja, nostalgische muziek van die oude tv-serie, de Oneiden Line. Ja, in de studio is aangeschoven Niek Peters uit Vlissingen. Ja, u heeft vroeger zelf gevaren, u bent docent geweest aan de zeevaartschool, betrokken bij allerlei maritieme evenementen zoals Sail. Ja, ik kan nog wel zeggen, hè, zeeman in hart en nieren. Hoe reëel is dit idee nou? Ik vind het een fantastisch initiatief, laten we dat vooropstellen. En voor kleinschalige vrachtvervoer is het denk ik heel goed. Alleen, ja, verwacht er niet al te veel van. Waarom niet? Nou, heel grote vrachten kan je niet vervoeren. En de term tijd, die hij zelf ook gebruikt, ja, je zal van de tijd afhankelijk zijn. En wij willen alles op tijd hebben. En dat is met een zeilschip altijd wat lastig. Geen bederfelijke bewaar zoals bijvoorbeeld tomaten? Nee, dat zou ik maar niet doen. Want je weet wel hoe laat een schip vertrekt. Want je ziet hem wegvaren, maar je weet niet hoe laat hij aankomt. Maar goed, voor welke goederen is het wel geschikt? Nou, voor niet-bederfelijke goederen. Ik bedoel, ik kan me voorstellen dat je allerlei... al ga je maar kruiden vervoeren die goed opgeslagen zijn in je schip. Nou, dan kan je daar gewoon mee varen. Maar stel je nou voor, hè, we gaan weer op Engeland varen, hè, om een beetje in de sfeer van de Oneiden Line te blijven. Hoe lang zou je daar dan over doen met een zeilschip? Dat is sterk afhankelijk van de wind. Hoe waait de wind, hoe hard waait de wind, waait het niet te hard. En dan zou je er bij wijze van spreken 10 of 12 uur over kunnen doen om in Engeland aan te komen. Maar ook 30 of 40 uur. Dus je moet inderdaad, het factor tijd moeten we een beetje loslaten dan. Maar toch, als je ziet hele grote bedrijven, Renault, Siemens, die zijn hier toch al mee bezig met zeilschepen voor vrachtvervoer. Ja, er lopen heel wat projecten op dat gebied. Alleen dan praat je over grote schepen die op zee varen. Op dit moment wordt in Frankrijk een project gedraaid waar 7000 auto's op een schip kunnen. 7000 auto's. En dat is natuurlijk iets anders dan dit. En ook de zeilen zijn heel anders. Ja, wat voor zeilen zijn dat dan? Ja, dat zijn eigenlijk, je moet het vergelijken met een wiek van een windmolen, maar dan rechtop gezet. En dan zeg ik het even simplistisch. Nou, in ieder geval meer informatie. We gaan het zien. Niek Peters, dank u wel. Veel regen met af en toe de zon tussendoor vandaag in Zeeland. Temperaturen in de provincie schommelden tussen de 5 en de 7 graden. De komende dagen blijft het een beetje van hetzelfde. Pas na het weekend zou het weer wat droger worden. Straks nog het uitgebreide weerbericht, maar zometeen eerst onze serie Wandelen met Wielaert. Nog een fijne avond en tot morgen.